Vandaag lezen we Tikkie Dik zomerfratsen. Tuinslang. Het is zomer en het is heel erg warm. Tikkie Dik heeft dorst. Hij gaat op zoek naar water. Kijk, er hangt een tuinslang uit het raam. Daar komt vast wel een beetje water uit. Is het wel een tuinslang? Nee, het is de staart van een poes. De poes was lekker aan het slapen. Maar nu is hij wakker. En heel erg boos op Tikkie Dik. Grrr, ik ga je pakken, gromt de poes. De poes springt uit het raam. Bijna op Tikkie Dik. Tikkie Dik rent gauw weg. De boze poes jaagt achter Tikkie Dik aan. Ze rennen dwars door de bloemen en de struiken. De boze poes heeft Tikkie Dik bijna te pakken. Snel duikt Tikkie Dik onder een slang door. Wat is dat? Denkt Tikkie Dik. Opeens regent het. Hoe kan dat nou als de zon schijnt? Eerst schrikt hij van het koude water. Maar dan voelt het lekker. Zo'n koude douche is fijn als je het warm hebt. Twee natte poezen likken elkaar droog. Samen op de handdoek. Lekker in de zon. En Tikkie Dik heeft helemaal geen dorst meer. Plastic bal. Tikkie Dik is op het strand. Hij heeft een plastic bal. Je kunt ermee rollen en stuiteren en gooien. Vang de bal, beer, roept Tikkie Dik. En nu teruggooien, beer. Maar beer is omgevallen en blijft liggen. Met beer kun je wel spelen, maar een bal teruggooien, dat kan hij niet. Tikkie Dik zoekt iemand anders om mee te spelen. Langs de zee loopt een krab. Tikkie Dik gooit de bal naar de krab. Vang de bal, krab, roept Tikkie Dik. De bal plonst in het water. Hé, krab, niet weglopen. Gooi de bal terug, dat is leuk. Maar de krab duikt onder water en de bal drijft weg. Ineens is daar een hond. Hij springt zomaar het water in. De hond wil heel graag met de bal spelen. Het vindt hij het allerleukste wat er is. Vang de bal, Tikkie Dik, roept de hond. Maar Tikkie Dik is een beetje bang voor de hond. Hij wil wel met de bal spelen, maar niet met de hond. Jammer voor de hond en ook voor Tikkie Dik. Hete tegels. Au, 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 wat zijn die tegels heet? Het doet pijn aan Tikkie Dik zijn poten. Hoe kan dat nu? Tikkie Dik snapt er niks van. Geschrokken springt hij opzij. Hé, hier zijn de tegels veel koeler. De struik maakt een schaduw op de stoep. In de schaduw zijn de tegels koel en in de zon zijn ze heet. Tikkie Dik wil naar huis. Het is veel te warm om buiten te spelen. Maar dan moet hij over de hete tegels lopen. En daar heeft hij geen zin in. Hoe komt hij thuis zonder zijn poten te verbranden? Daar komt Poes Muis aangelopen. Zit jij droevig te kijken, Tikkie Dik? Ik wil naar huis, piept Tikkie Dik. Maar de tegels zijn veel te heet voor mijn poten. Voorzichtig zet Poes Muis een poot op een tegel. Oei, je hebt gelijk, Tikkie Dik, roept Poes Muis. Kom hier op het gras, dat voelt lekker koel. Tikkie Dik springt. 1, 2, 3. Over de stoeptegels heen. Het gras voelt fijn aan zijn poten. Nu wil Tikkie Dik niet meer naar huis. Hij gaat spelen met Poes Muis. In het koele gras, niet op de hete tegels. Verdwaald. Tikkie Dik speelt buiten. Wat is er veel te doen? Hij springt over hekjes, kruipt onder struiken door en holt over kronkelpaadjes. Als hij 3 vlinders ziet, rent hij er vrolijk achteraan. De vlinders fladderen heen en weer en dan zijn ze weg. Tikkie Dik is moe van het hollen en springen. Hij wil even slapen in zijn mandje. Maar waar is zijn huis? Op deze plek is hij nog nooit geweest. Tikkie Dik weet niet welke kant hij op moet. Hij is verdwaald. Opeens komen er 2 grote honden aan rennen. Tikkie Dik klimt zo gauw hij kan in een hoge boom. Gelukkig kunnen honden niet in bomen klimmen, maar ze kunnen wel heel hard blaffen. Tikkie Dik moet wachten tot de honden weggaan. De 2 honden snuffelen wat bij de boom. Na een tijdje beginnen ze te gapen. En na nog een tijdje gaan ze weg. Tikkie Dik kijkt goed vanuit de hoge boom tot hij ze niet meer ziet. Hoog in de boom kun je ver kijken. En dan ziet Tikkie Dik ineens waar zijn huis is. Snel klimt hij naar beneden. Nu weet hij welke kant op moet. Nu is hij niet meer verdwaald. Tot de volgende keer!